Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Een overvaller is gisteren omgekomen tijdens zijn vlucht voor de politie. De auto waarin hij zat sloeg over de kop en de overvaller was op slag dood. 2 andere overvallers werden opgepakt. De overval vond plaats bij een minimarket aan de Dr. Maalweg onder bedreiging van een vuurwapen. De politie was er snel bij en zette de achtervolging in op de overvallers. Op de Caminda Duvertboy Nicolina, ter hoogte van Hanenberg, kwam de auto van de overvallers in botsing met een andere auto en sloeg over de kop. Een van de criminelen kwam daarbij beklemd te zitten en gaf geen teken van leven. De overige 2 overvallers konden worden aangehouden. De overheid heeft gisteren vergaderd met verschillende stakeholders uit de entertainmentsector. De uitgaanswereld reageert teleurgesteld op de uitkomst van de vergadering. Premier Gilmar Pik-Pisas was niet aanwezig. Hij liet zich vertegenwoordigen door Leslie Fair van de Rampenbestrijdingsorganisatie, Ronnie Cornelis van het ministerie van Economische Ontwikkeling en juridische medewerkers van de overheid. Fecco Gomes, voorzitter van AMAC, betreurt de gang van zaken. Deze vergadering was een mogelijkheid geweest om uit de crisis te komen, zegt hij. AMAC heeft opnieuw een brief gestuurd naar de regering met een aantal overwegingen en voorstellen. De sector wil zo snel mogelijk met de minister-president praten. Leslie Fair begrijpt de teleurstelling van de branche. We hebben een vergadering met de sector belegd om naar ze te luisteren en om hen te informeren en uit te leggen waarom de maatregelen nog niet versoepeld kunnen worden, zegt Fair. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de jaluna para jabierne voor die setor de mente te cu setor de noche para turno serviço nan of patrãozita. Se você tracita para já sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós, vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. De voorzitter van de Curaçaose huisartsenvereniging, Jerry Semper, heeft een persbericht gestuurd om mensen te waarschuwen voor de extreme hitte. Hij legt in het persbericht uit veel bezorgde signalen van mensen te ontvangen over de extreme hitte. Huisartsen geven aan dat ze nog geen stijging zien van patiënten die ziek zijn geworden door de hitte. Semper wil mensen informeren over de mogelijke gevolgen van de hitte, dat de symptomen herkend worden en hoe mensen vervolgens moeten handelen. De extreme warmte heeft negatieve gevolgen voor de gezondheid bij mensen op leeftijd, chronische zieken of mensen met overgewicht. Kinderen vallen ook onder een hoog risico. Er zijn volgens CHV verschillende symptomen waaraan mensen oververhitting kunnen herkennen, namelijk vermoeidheid, concentratieproblemen, hoofdpijn, draaierigheid, temperatuurverhoging, opgezwollen enkels en huidirritatie. In het uiterste geval krijgt een patiënt symptomen als een snel hartritme, kramp, bleke huid, transpireren of flauwvallen. Een 78-jarige man is gisterochtend overleden bij het strand van Parasassa, ter hoogte van het World Trade Center. De man was aan het zwemmen in de zee. Strandbezoekers zagen na een tijdje het levenloze lichaam van de man drijven. De melding werd rond 7:50 gedaan. 2 ambulances kwamen ter plaatse en hebben tevergeefs geprobeerd het slachtoffer te reanimeren. Volgens de politie gaat het om Hubert Leito, een 78-jarige Curaçaoenaar.
Het Openbaar Ministerie is bezig met een onderzoek naar de onregelmatigheden bij de landsontvanger. Dat bevestigt officier van justitie Giano Scoop. Minister Javier Silvania van Financiën uitte op zijn Facebookpagina zijn twijfels over de aangifte tegen kassamedewerkers van de Belastingdienst. Silvania wijst statenleden Anna-Maria Poletta en Giselle McWilliam in zijn post erop dat onduidelijk is of er überhaupt aangifte is gedaan tegen de betrokken werknemers. Scoop bevestigt dat onder de vorige regering aangifte is gedaan. Er zijn intussen mensen aangehouden, maar ook weer heengezonden, zegt de officier. Het onderzoek loopt nog. Bureau Telecommunicatie en Post meldt dat benzine vanaf 28 september iets in prijs daalt. De tarieven van diesel, water en elektriciteit stijgen echter iets op het eiland. Het huidige tarief per liter benzine is nu ruim 2,28 gulden. Dit daalt naar 2,27 gulden, een verschil van iets meer dan 1 cent per liter. Bij het tarief van diesel is er juist een stijging te zien. Per liter is de prijs momenteel 1,65 gulden. Dit gaat naar 1,69 gulden. De elektriciteitskosten blijven ongeveer gelijk. Bij het tarief voor water is een stijging te zien van 32 cent. Een kuub water kost nu nog 8,17 gulden. Dat stijgt naar 8,48 gulden. De bekende ondernemer Richard Branson is op Curaçao. Branson bracht onder meer een bezoek aan het Substation bij Seaquarium. De 61-jarige Branson is een Britse zakenman, de oprichter van de Virgin Group, een groep die verschillende ondernemingen onder zich heeft. De miljardair is bekend om zijn reizen naar de ruimte. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.